We zijn aan boord van de Maarten en dat weer een stoomsleper. En nu doen we, ja, slepen doen we eigenlijk net meer, maar we varen nu meest met passagiers op evenementen. Nou, dit schip is van 1926. Hij had gebouwd onder Oosludijk en later is er naar Zeeland gegaan en had er dus hele grote zon en grens sleept om en bij Dordrecht. Wat maakt dit specifieke schip nou zo bijzonder dat je hem zijn had van dat moet behouden worden? Ja, dat komt, het is een hele mooi schip, ja, en het is nog compleet origineel. Dus het shuttle, de machine, alles is nog origineel. En dat maakt het hem eigenlijk wel bijzonder. Ken je me hier nou van genieten? Ja, dit is lekker rustig, beweegt al je mooi en zit lekker rustig. En dat is maar varen ja, dan is het lekker. Ja, dat geldt er echt. Het had zuur wat een hypnotiserende werking. Oh, dat valt mooi. Bij mijn woord ben. Nou, het schip werkt dus, we hebben dus een shuttle met 6.000 liter water inzet. Dat wordt opwarmen en dan krijgen we stoom. En door de stoom komt in de machine en die gaan de cilinders in heen en weer. En die het schip dan onderhoudt. Nou, je hoort er daar een verbrandingsmotor, dus dat is oors. Nou, het mooie is, dan zit je dus achter de machine, de stoommachine. En dan zit je lekker op het bankje en dan gaat alles mooi op en del. Nou, dat is natuurlijk een machtig mooi gezicht. En dat is, bij een verbrandingsmotor is alles dicht. En dat is hier dus net zo. Nou, even een gemene vraag, want je draait het al om energiezuinig en dwarsenwijzen en alles. Ik geloof net dat dit schip dat is. Qua brandstof, ja, hij drinkt 50 liter in uur op. Ja, als wij varen willen, dan hebben wij eerst 3 dagen hebben wij opwarming voordat wij dus varen kunnen. Ja, dan wij stoken dus ongeveer een 3 dagen, een keer 4 uur. En dan kunnen we varen. Er is net zo volle rondte voor spontaniteit wat dat ook is. Nee, nou ja, fijn. Het is een dure hobby. Ja, dat is het.